alles wat je moet hebben hier. Toen ik jong was, toen ging ik toch wel elke dag... Ja, ik maakte een keer een wandeling, samen met mijn papa dan. Ik heb dat toch wel hier altijd wel een van de mooiste plekjes gevonden. Ik weet niet, mijn mama die zei dat altijd, je bent boerin. Dat zei ik altijd niet, ik wil geen boerin zijn. Mijn mama is begonnen als hobby met koeien en schapen. En dan zijn we stilletjes aan omgeschakeld naar de bosbessen. Puur omdat mama dat zo lekker fruit vond. Bij ons in de winkel, dat is nog allemaal waar de koeien vroeger tussen zaten. De schapenstalling van achter. Waar wij nu de bessen sorteren. Onder het pannendak hadden we varkens staan. Onze wc was een paardenstal. En ook zo de karrenmaaltijden. Dat zijn ook de oude hutjes die er al stonden van de veeteelt. Waar dat wij dan een broodjesmaaltijd brengen. Wij hebben zo ongeveer 12 hectare blauwbessen staan. Wij zijn nu een omschakeling naar bioteelt. Dat wil zeggen dat we geen chemische gewasbestrijdingsmiddelen gebruiken of chemische meststoffen. We hebben verschillende wandelingen. Langs de vallei van de Zwarte Beek, langs de Winterbeek. Mensen kunnen zelf een bes hier komen plukken, dus zij krijgen van bij ons een emmertje mee. En alles wat ze geplukt hebben, mogen ze mee naar huis nemen. Met bosbessen kun je heel veel maken. En wij proberen ook wel constant, ja, moet ik het zeggen, overal bosbessen bij te doen.